Hi, welkom bij Accordeon Spelen, les 6. Nee, mijn accordeon ben ik niet vergeten. Maar we gaan in deze les ons bezighouden met een stukje noten lezen. We zien hier een notenbalk met aan het begin een hele mooie krul. Dat noemen we de G-sleutel. Dat wil zeggen dat het tweede lijntje van onderaf op de notenbalk de G is. Dan komt er 4/4. 4/4 wil zeggen, 4 tellen in de maat, dat is de bovenste 4, 4 tellen in de maat. En de onderste 4 wil zeggen dat een kwartnoot 1 tel is. De eerste noot die we tegenkomen is een hele noot en die duurt in dit geval 4 tellen. Dus 1, 2, 3, 4. De tweede noot noemen we een halve noot en die duurt 2 tellen. 1, 2, 3, 4. Dan krijgen we de kwartnoot, die duurt 1 tel, want dat hebben we vooraan gezegd met 4 vierden. 1 tel, dus dat is 1, 2, 3, 4. En dan krijgen we de achtste noot en die duurt een halve tel. Dus zie je ook 8 noten in één maat. Ik ga het voor jullie spelen. Ik ga het als volgt doen. Ik begeleid het met de bassen. En iedere bas is één tel. Dus je krijgt dit. 1. Zo, dat was de 4/4 maat. In de volgende les gaan we de driekwartsmaat bespreken. Bestudeer het goed en probeer het langzaam te spelen. Tot de volgende les. Houdoe!